Saide. Nine, Namareofa. En dit is Pangtori. Een odo is een spreekwoord. En met spreekwoorden dan ga je terugzien hoeveel wijsheid, cultuur en natuurlijk ook hele snelle antwoorden gegeven kunnen worden voor bepaalde situaties of karaktereigenschappen van mensen. Laten we naar eentje kijken dat mijn favoriet is. Spreken is zilver, zwijgen is goud. In het Surinaams of Restaurant zeg je Tangpiri Anodong. Tangpiri Anodong. Laten we naar het spreekwoord kijken. Tangpiri betekent zwijgen of stil zijn. Ano is niet dong. Dom. Belangrijk bij het woord dong is dat je het laatste letter als een NG-klank uitspreekt. Tangpiri Anodong. Sla deze video op, zodat je er altijd mee kan oefenen. En bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.